Welkom bij alweer een aflevering van de Warming Up op Focus TV. Natuurlijk volgen wij de gehele voorbereiding van de Graafschap. Alle oefenwedstrijden en al het nieuws van de Superboeren ziet u in de Warming Up. Vandaag onder prachtige weersomstandigheden op het veld van FC Zutphen in Zutphen ontvangt de Graafschap Istanbul BB. Bij de Graafschap is spits Harry Gommans op proef en hij zal de eerste 45 minuten van dit duel meespelen. Laten we eens gaan kijken hoe hij dat er vanaf zal brengen. Fantastische weersomstandigheden, een goede organisatie. Ik denk dat u trots mag zijn dat deze wedstrijd bij FC Zutphen gespeeld wordt. Nou, en dat zijn we natuurlijk ook. We kunnen heel veel dingen kunnen we regelen. Hebben we geprobeerd om te doen. Vooral ook om het goed te doen. Maar weersomstandigheden hebben zelfs FC Zutphen niet in de hand. Maar daarmee wel extra blij mee dat het deze weersomstandigheden er nu zijn. Ja. Hoe lang bent u bezig geweest met deze voorbereiding? Nou, eigenlijk al een hele lange tijd, omdat een van de voornemens was bij het openen van het nieuwe complex waar we binnen niet al te lange tijd naar gaan verhuizen, zou er een wedstrijd gespeeld worden tussen de Graafschap en Heerenveen. En door omstandigheden gaat dat er niet van komen, maar de afspraak met de Graafschap is blijven staan. En vandaar ook zijn de eerste organisatiezaken opgestart, maar de echte organisatie is anderhalf maand geleden begonnen met de zaken goed op rij te zetten, aanvragen van vergunningen en dergelijke meer. Ja. Wat verwacht u zelf voor wedstrijd? Ik sta er helemaal open voor in. Ik heb echt geen idee. Ik heb begrepen na de voorgesprek dat de Graafschap bezig is met een heel nieuw elftal samen te stellen. Dat lijkt me moeilijk genoeg om daar de nodige verwachtingen bij te hebben. Als het ook nog eens een keer gespeeld wordt tegen voor mij een volstrekt onbekende tegenstander, daar kan ik daar geen zin in voor over zeggen. Behalve dat ik hoop dat het een gezellige en mooie en een sportieve wedstrijd wordt. De opkomst van beide teams, de Graafschap en Istanbul BB. Opstelling van de Graafschap, daarin valt natuurlijk op dat Harry Gommans in de spits staat onder nummer 9. Hij krijgt in de eerste helft de mogelijkheid om zich te bewijzen. Verder op proef linksback Randol Sjakison en als linksbuiten speelt nummer 11 Vlatko Lazic. Bij Istanbul in de spits onder nummer 11 CQ94 Yılmaz, de spits van Istanbul. En op de bank die andere spits onder nummer 9, Pierre Agil Webo. Trainer van Istanbul is Carlos Carvalho, de Portugees. De aftrap voor Istanbul op een zonovergoten sportpark van FC Zutphen. Aanval van Istanbul. Schot over het doel van Joost Sterrel. Schot van Haspolatli. Pruppen met de verkeerde kopbal terug. En dan een grote kans voor Istanbul. De uiteindelijke redding is dus van Terrel. Lange balbezit voor de Graafschap. Van Kouwen stuurt Calvete weg. Carvalho kapt Gommans uit. Maar het levert de Graafschap wel een hoekschop op. Anko Jansen met de hoekschop. Pruppen en Van Kouwen bij de tweede paal. De kopbal van Robin Pruppen over het doel van Carvalho. Van Kouwen, inspelen op Harry Gommans, die zich helemaal terug laat zakken tot op eigen helft. En dan balverlies van Thies Evers, daar gaat Lima da Silva. De redding van Joost Sterrel. Opnieuw Lima da Silva. Gaat langs Evers heen, maar Bossen ziet hier geen vrije trap in. Meijer. Prupper. Sjakison. Gaat om zijn tegenstander heen. Dan de paas op Lazic. En het schot van Jordan Garcia Calvete. Verwachte vrije trap.
Maar Bossen geeft aan dat het een doeltrap is. Harry Gommans. Is bijna geen bal gehad in de eerste helft. Wil echt de bal van de flanken krijgen. Anko Jansen probeert het van afstand. Goede redding van keeper Carvalho. Levert de Graafschap een hoekschop op. Zoeken is het hoofd van Harry Gommans. Sjakison. En Lazic. Van Kouwen. Terug op Lazic. Overtreding op Van Kouwen levert de Graafschap een vrije trap op. Anko Jansen met de vrije trap. Probeert het in één keer. Levert geen opgestoken duim op van trainer Pieter Huistra. Van Kouwen. Anko Jansen. Een tweetje met Calvete. Lukt niet. Lima da Silva. Geen buitenspel. Waardoor Istanbul heel simpel op 1 tegen 0 kan komen. Het is Cenk Sahin die uiteindelijk de bal binnentikt. Bij de Graafschap maakten ze zich kwaad. Omdat ze vonden dat Bos had moeten fluiten vanwege buitenspel. Maar Cenk Sahin, de middenvelder van Istanbul, heeft uiteindelijk geen moeite om Joost Sterrel te verslaan. En zo wordt het 1 tegen 0 op slag van rust voor Istanbul. Gommans. En dan fluit Bossen voor de rust. Stand 0 tegen 1 in het voordeel van Istanbul. Op slag van rust leek het buitenspel. Bossen liet doorgaan en Cenk Sahin besloot om die bal maar binnen te trappen. En zo staat het 0 tegen 1 in het voordeel van de Turken. Joop Kappert, wat vond je van de eerste helft? Nou, voel me een beetje tegen, eerlijk gezegd. Waarom? Het middenveld had de wedstrijd niet in handen. En daardoor kwam het aanvallend ook niet echt uit zijn verf. Ik heb eerlijk gezegd nog heel weinig van meegekregen. Ik heb zoveel gezellige mensen gezien, ik heb alleen maar staan kletsen. Ik vind het een beetje tegenvallen. Waarom? Ik heb nog niet genoeg doelpunten gezien. Mijn verwachtingen zijn niet al te hoog gespannen. Ik denk dat als ze in de top van de ranglijst, top 5 of iets dergelijks mee kunnen spelen, dan ben ik tevreden. Maar ik vind het belangrijker dat het in bestuurskamers en dergelijke, dat daar schoon schip wordt gemaakt. Of niet bepaald schoon schip. Dat daar een goede basis wordt gelegd waarop voortbeduurd kan worden. Ik verwacht dat het goed gaat komen. Ik blijf hoop houden dat we gewoon weer in één keer terug zijn. Eigenlijk wel. Ik vind het niet echt denderend. Nee, het is niet echt overtuigend. Veel paas die fout gaan. Zo, dus, nee, het imponeert nog niet. Ik mis nog een goede voetballer op de plek van Rogier Meijer. Rogier Meijer vind ik een goede voorstopper, maar hij is geen mannetje die het spel kan verdelen en dergelijke. En zo beginnen we aan de tweede helft. 3 wissels in het team van de Graafschap. Harry Gommans, Jordan Kassia, Calvete en Rendel Sjakison zijn in de kleedkamer achtergebleven. Voor hun in de plaats Piotr Patsizek, Santi Hulst en Milan Masop. Daar gaat Yilmaz. Uit de rug van Pruppen. Cenk Sahin. Schot van Lima da Silva raakt het zijnet. Buiten bereik van Joost Sterrel. Frank van Kouwen. Evers.
meegeven aan Patsizek. Die maakt Hens. Istanbul neemt over. Goede redding van Joost Sterrel. Na het slennen en slimme weglopen van Sokulu. Istanbul neemt de vrije trap heel snel. Opnieuw Sahin. Maar de redding van Joost Sterrel. Meijer. Anko Jansen. Lazic. Anko Jansen met het schot van afstand. Bal zelf maar net langs het doel van Carvalho. Grote kans voor de Graafschap. Ruim 20 minuten gespeeld in de tweede helft. Het afspelen van Vlatko Lazic en het afstandsschot van Anko Jansen. Kavlan. Jansen met een verre paas richting Patsizek. Die durft het dan in één keer. De bal zelt net naast het doel van Carvalho. Prachtige volley van Piotr Patsizek. Vrije trap genomen door Yalcin. Via de lat gaat de bal maar net over het doel van Terrel. En dan heeft scheidsrechter Bos er genoeg in. Na 90 minuten voetbal verliest de Graafschap voor het eerst in deze voorbereiding. Op de velden van FC Zutphen is Istanbul de betere en de sterkere. In de slotfase van de eerste helft was het Cenk Sahin die de 0 tegen 1 binnenschoot. En dat is ook de eindstand na 90 minuten voetbal. Wie wordt de nieuwe rechtsback in de Jupiler League bij de Graafschap? Ja, die concurrentiestrijd is nog volop in gang, Vidal, zoals je ziet. Ja. Dus er zijn meerdere, ik denk dat het de meest bezette positie is we nu hebben in de selectie. Er zijn een stuk of 4 jongens die daar in de voorbereidingen gespeeld hebben. Dus ja, die concurrentiestrijd is nog volop aan de gang. Dit waren je eerste 45 minuten voor de Graafschap. Smaakt dit naar meer? Ja, wat mij betreft wel. Anders kom ik hier niet naartoe. Dus nu staan aan de mensen om dat te beslissen natuurlijk. Maar wat mij betreft wel. Ja, kreeg je 1 speelhelft de tijd om je te bewijzen? Nee, ik bedoel, ik ken de trainer natuurlijk van mijn verleden bij Vitesse. Dus ik heb toen een heel jaar met hem gewerkt. En afgelopen zaterdag hebben we even contact gehad dat ik gewoon een paar dagen deze kant op zou komen. Met de Graafschap zou meetrainen. Goed, gisteren heb ik getraind en vandaag een helft. En dan morgen weer trainen, omdat ik zeg maar de afgelopen periode toch niet steeds in groepsverband getraind heb. Was het gewoon niet verstandig om gewoon nu 90 minuten te spelen. Je bent in de voorbereiding wat teruggeworpen natuurlijk, omdat je gebroken neus hebt opgelopen. Ja klopt, dat was vervelend. Net de eerste wedstrijd waardoor ik de eerste fase heb gemist, trainingskamp zeg maar. En de weken daarop, ik moest nog wachten op een gipsen plaatje wat ik voor mijn neus kan dragen. Daardoor heb ik een aantal weken gemist en daarna weer conditioneel langzaam opgebouwd. En tegen Veendam weer eerste minuten bij het eerste, ik had al een wedstrijd bij het tweede gespeeld. En nu eerste wedstrijd minuten weer vanaf het begin. Dus ik moet wel weer een beetje, het is wel lekker weer vanaf het begin en om weer een beetje feeling te krijgen. En dat langzaam uit te bouwen. Je speelt dan tegen Istanbul, 45 minuten. Je bent een spits die gevoed moet worden van de zijkanten. Alleen je krijgt geen bruikbare voorzetten. Nou wel, ik kwam er toch een paar keer goed door. Alleen ja, inderdaad, ik bedoel, het is voorbereiding. Dus dat precieze, dat moet er nog ingeslepen worden. Maar goed, ja. Hun moeten wennen aan mij. Ik bedoel, ik vind dat we de eerste helft hebben toch wel aardig gedaan, hoor, vind ik. Ja, maar de finesse was er nog niet. Nee, maar goed, ik bedoel, we moeten niet vergeten. Istanbul Spor, geloof ik, die speelt wel Europa League voetbal. Hè? Dus is ook niet Jantje Mieke waar je tegen speelt. Dus al met al vond ik dat we... Goed, natuurlijk kan altijd beter, maar we zaten wel aardige goede momenten, laat ik het zo bij. Ja, de wedstrijden speel je natuurlijk met een masker op. Hoe lastig is dat? Dat is niet ideaal natuurlijk. Maar
Ik moet het daarmee gewoon mee doen. Ik train er ook mee. Ik doe er eigenlijk alle oefeningen mee, zodat ik er een beetje aan gewend ben geraakt. Het is gewoon een gipsen plaatje. Dus je, de duels kun je gewoon volop ingaan. Alleen je zicht is wat minder. Dus dat is de enigste. Waarom moet jij de nieuwe spits worden van de Graafschap? Nou, goed, ik ben fit. Ik voel me goed. Dus ik ben 29. Ik heb wel het idee dat ik nog een paar jaar mee kan. Dus ik denk wel dat ik van waarde kan zijn voor een ploeg in de Jupiler League. En dan weet je welke vraag er komt, hè? Of dat voor de Graafschap is natuurlijk. Nee, hoeveel doelpunten je gaat scoren. Laten we eerst zorgen dat ik hier een contract krijg. Dan, Waar zet je op in? Nou goed, ik heb de afgelopen jaar 10 keer. Maar ik bedoel, als je bij een ploeg als de Graafschap gespeeld, die bovenin moet je toch wel altijd tussen de 10 en 15 goals maken, vind ik. Minimaal. Minimaal, ja. Denk ik wel. Succes. Dankjewel. En dit is alweer het einde van de Warming Up op Focus TV. De Graafschap verliest op het veld van FC Zutphen van Istanbul met 1-0. Volgende week dinsdag speelt de Graafschap op de Bezolos op de velden van VV Doetinchem tegen het Spaanse Osasuna. En die wedstrijd is een dag later te zien op Focus TV. Dus wil je alles weten, wil je alles zien van de Graafschap? Kijk dan naar de Warming Up op Focus TV. Daaraan!